Frankrijk gaat bijna 3000 mensen in de gaten houden omdat ze mogelijk jihadistische banden hebben. De regering trekt daarvoor honderden miljoenen uit en neemt extra mensen in dienst. De 3 jihadisten die vorige week in België zijn opgepakt blijven voorlopig nog vast. Ze maakten deel uit van een groep oud-Syrië-strijders en waren volgens de Belgische justitie van plan om een aanslag te plegen. Een groep Groningers sleept de NAM en de staat voor de rechter. Ze willen een vergoeding voor immateriële schade. Volgens een advocaat is die schade ontstaan door de aardbeving in het gebied. In de jaarlijkse State of the Union was president Obama vol lof over de Amerikaanse economie. Volgens hem is de schaduw van de crisis gepasseerd en is de werkloosheid lager dan voor de crisis. Over heel vorig jaar zijn de huizenprijzen met bijna 1% gestegen. Op jaarbasis is dat voor het eerst sinds de crisis. In december stegen de prijzen met 2% ten opzichte van dezelfde maand het jaar ervoor.